Maar die overwinning mag voor Cambuur uiteindelijk achter de hels dwarrenwaai komen, want de Ljouters leveren bepaald net een sterke wedstrijd af voor eigen publiek. Vol kansen, zeker ook in de eerste helft, maar het benutten van die kansen, dat is al een paar weken het grote probleem. Hier, oud-Cambuurspeler Sander Fischer helpt Mark de Vries onderuit. De vrije trap komt van Erik Bakker en Harmes Seinstra. Een goede redding van de Emmen-keeper. Dit is de paas dan van Erik Bakker op Martijn Barto. Dit Varlons, zo creëert Cambuur dus wel wat mogelijkheden. Prachtige paas hier van Leon Hezen op Sander van der Heijden. Maar de onvierder van Cambuur stuit het ek op de keeper van Emmen. En starig is zo'n zakken het spul van Cambuur in. En daar is dan uiteindelijk Randy Wolters. Nog maar amper 2 minuten in het veld af. Dat verdwaalde schot verdwijnt sommer in de goal. En daarmee komt Emmen dus op een 1-0 vastsprong. Hier de oorname van Randy Wolters. Van de goede linkervoet lezen. En dan nu het Helly. En dan is het 1-0 voor Emmen. En het kan nog slimmer worden als Metai deze bal dadelijk erin zit. Dat docht er net en dus eindigt het eerste bedrijf op 1-0 voor de Emmenaren. We hadden gedacht met Erik Bakker aan de rechterkant en Martijn achter Mark. Om snel druk op Emmen te zetten. Op de tegenstandershelft aan de bal te komen en dan te gaan voor veel kansen. Maar dat is er absoluut niet van uitgekomen. In de tweede helft gaat Cambuur zelfs op ziek naar de liekmakker. Bob Schepers hier aan de bal. Boetenom binnen terug en dan zitten, maar het is Harm Seinstra. Moeite die de bal uit zijn goal weer te grabbelen. Alfons Arts zucht het on en weet dat het zwarkelijk is, maar dan is er altijd nog Mark de Vries. Hier wordt er onderuit helft terug uit Cambuurspeler Sander Fischer. En dan is de skiertjochter Lindhout onverbiddelijk. Bal gaat op de stip. Een penalty voor Cambuur. En het is Erik Bakker, de specialist bij de Ljouters, die dat boetenkansje weer te benutten. Hij doet dat goed en het publiek is er blij mee. En er komt nog een presentie aan, want hier is het Dissels, die zit in de hol van Mravec aan. En waar is Lindhout onverbiddelijk en waar gaat de bal op een stip? De zak in Cambuur de wedstrijd naar hem talloeken via 2 penalties. En het is Erik Bakker die zijn tweede penalty onberispelijk benut. Weet je de hoek van tevoren? Moet ik dat nou gaan zeggen? Ja. Nee. Nee, daar zeg ik niks over. Dit is het geheim van de Smit, hè? Dit is het geheim van Bakker, geloof ik. Ja, als je het zo wil noemen. Ja. In de slotfase dan. Emmen beziekert het verzels nog. Leon Hezen kop voet. En zet dan de oortreding visten te hut in. En dan weet hij eigenlijk al wat het lot is. Lindhout is hier gedecideerd. Een rode kaart voor de centrale verdediger van Cambuur. En hij moet in de blessuretijd jeder van het veld houden. Die bal komt lang, ik kop hem weg. En het enige wat ik denk, ik moet die bal blokken. En, ja, misschien niet zo wild. Maar, Je blokt hem wel heel fanatiek, hè? Ja, nou ja, goed, nogmaals. Het is op een gegeven moment dus vechtvoetbal. En ja, ik ben dan wel iemand die voorop in de strijd gaat. En dit keer iets over de streef. Is gerecht rood? Ja, goed, qua wilde actie misschien wel. Maar de intentie is wel gewoon op de bal. That's it.